Ken je Mozes? Een Bijbelse figuur die de Rode Zee in tweeën kon splitsen, zodat hij en zijn mensen veilig naar de andere kant konden lopen. Het is een van de bekendste verhalen uit het Oude Testament. Natuurlijk hebben wetenschappers zich er ook over gebogen en zij concluderen: het kan niet. Tenminste, niet de Rode Zee. Eén onderzoeker had een meertje gevonden aan het einde van de Nijl waar dat hele tafereel zich wel afgespeeld zou kunnen hebben. Het splitsen van water zodat je er tussendoor kunt lopen. Maar goed, dat kan ook gewoon hier bij Halsteren in de buurt. Dit is de Mozesbrug. De Mozesbrug vind je op Fort de Rovere bij Halsteren in het westen van Brabant. Het fort is gebouwd in de 17e eeuw en er is niet heel veel meer van over, buiten wat kanonnen en de vorm. Deze brug is eigenlijk het meest bekende element, samen met de nog wat recentere uitkijktoren Pompeius die aan die kant ligt. Deze brug is een loopgraafbrug, maar dan niet onder de grond, maar onder de waterspiegel. En het is van origine een kunstproject. Het heeft ook al 5 internationale prijzen gewonnen, waaronder Design of the Year in 2012 en in 2013 de Nederlandse Bouwprijs. De reden dat de bedenkers voor een loopgraafbrug hebben gekozen, die kun je vinden in het verleden. Want dit fort is in de 17e eeuw gebouwd om vijanden buiten de deur te houden. De Spanjaarden, de Fransen, de Belgen. En daar was dit fort ook best wel goed in. Aan die kant lag het vijandelijke gebied. Dus de makers wilden niet een normale brug bouwen. Een visuele verbinding tussen het vijandelijke gebied en hetgeen wat zich hier afspeelde. Als een soort van uitnodiging. Van hey, kijk hier is de ingang van dit fort. Dat wilden ze niet. Dus ze hebben ervoor gekozen om onder de waterspiegel een brug te bouwen die ook vanaf een afstandje onzichtbaar is. En zo houden ze, symbolisch in ieder geval, de vijand nog steeds op een afstand. Leuk feitje trouwens. In de winter wordt deze brug onder water gezet. Het water is dan bevroren. En zo voorkom je dat schaatsers heel ver naar beneden vallen. Dat is trouwens wel een heel leuk tafereel lijkt me dat. Zit je daar op een bankje lekker te kijken, zie je in één keer allemaal schaatsers. Vloep, vloep. Nou ja. De komende jaren wordt dit fort nog uitgebreid met onder andere een grote natuurspeeltuin voor kinderen. Waar zij zelf stukken land onder water kunnen zetten. Om zo een beetje na te bootsen wat er vroeger op grote schaal gebeurde dankzij de Zuidwaterlinie. Het langste, oudste en meest gebruikte waterverdedigingsmechanisme van Nederland. Dat is een mooi galgjewoord. Helemaal van Bergen op Zoom tot aan Kuik. En dit fort was daar een heel belangrijk onderdeel van. Dus wil je een keer droog door het water lopen, dan kan dat hier op de Mozesbrug. Of eigenlijk in de Mozesbrug. Check weetjedatookwweer.nl voor meer informatie over deze video's. Daar kun je ook lid worden, zoals de mensen die nu in beeld staan hebben gedaan. Enorm bedankt voor het kijken en ik zie je graag in de volgende.